Het koejoet nog, saap boetensteen. Geweldig wat een daajoet, maar flink wat zinnen. En die noffelijke temperatuur, dan heb je nog heel het idee van het is simmer. En het is natuurlijk mild voor de tijd van het hier. Wel, het zal al je verhoren deze weekend. Joen en vannacht. Allereerst binnen opklarings, flink opklarings, maar staat er gewoon niks en wat meer bewolking. Nog altijd een kans op mist of mistbanken. Temperaturen 9 of 10 graden op het Versloon. In het kust- en watergebied al wat 12 graden. En de wind is er als net zuid-zuidwest en die is zwak of matig, krijgt hij een ontrijden. Monodai. Bewolking, ja, de lucht begint aardig, maar de zinnen komt er nog wel weer eens even terug. Temperaturen monodai, zandje 18 graden, dus blijft het mild. De wind wat meer uit het zuidwesten en het westen en die is matig of vrij krachtig. De wind zet dus wat meer aan en dat betekent dat het oor waar wordt. Dat krijgen we op Waasje. Het vooruitzicht. Waasje wordt een dag mee ja, toch meestentijds bewolkt waar. Let er op het dag maar nog wel de 16 graden. Het waait stevig. En dan terug naar je toontje. Compleet jest. Koud waar, hè. 12 graden betekent erin. Let erbij in het kust- en watergebied nog even de zinnen. En die harde wind, die moet er wezen. En op vrijdag, ja, bewolking, uit een terugrein, licht erin en alweer die 12 graden. Dan is het klinkende kleren jest, dan is het koud en we moeten morgen maar weer hebben in het Waasje.